Ik vind dit net een drege regio. Ik vind dat deze regio staat er je joert manifesteert. Man en vrouwenmachtig komt maar hier om te praten over de problemen die het harde dwaande houden. Komt er eens om in orengebieden in Nederland successen. Dat menselijk kapitaal wat er is, die meerskip die hem daar niet zien laat, ik denk dat dat een grote winst is. En van daaruit maak je maar ook praten over wat doen we nou. En dan is het nog nu zo'n oerheden om daarin een eerlijk en een goed verhaal te vertellen, maar reële ambities en ik snel onder gang te gaan, zodat de mensen zeggen van ze praten net alleen maar ze doen ik wat. En daar wil ik me echt hard van maken. In het streekhuis zitten een hele hoop partijen, een hele hoop organisaties en met elkaar werken wij aan een gezonde sociaal-economische toekomst van Noordoost-Friesland, van de regio. En dat hebben we hier graag willen laten zien. Wat onze ambities zijn en wat we voor elkaar kunnen betekenen. Ik denk dat we hier een heel soort dingen uit de wijs zetten, hè? Maar we zijn er nog net. Wij moeten nog een soort dingen oppakken. Oké, we zullen naar Dongerriel hebben het Zuid-Project. Nou, dat helpt een soort geld uit het Waardhoens naar de regio daar. Dat geld wordt daar voortzetten. Dat komt dus ten goede aan ondernemers in Waard-Eerst-Friesland die teren, het werk uitzetten, maar wat wij er voor hun deel zetten. Ook zorg naar de extra sneltrein, die dus een Grens en Ljouwert laten willen. Die komt er nou aan snikken. Dus dat zijn alle impulsen die bijdragen aan de leefbaarheid en de werkeconomie van het gebied. Dus als het netwerk Noordoost als slogan beroept Noord-Friesland echt mooi, dan kun je dat voor de volle 100% onderschrijven? Wel voor 200%. Nou, het is een hele moeilijke, best wel ingewikkelde materie als we het hebben over de agenda Netwerk Noordoost. Dus ik weet niet of mensen snappen wat het geheel is, waar het om gaat. Maar ik denk dat als we het al brengen of presenteren, als het gaat om projecten binnen een gemeente, dat het al wat makkelijker te begrijpen is en dat je het dan beter zult kunnen zien in het groot verband.